Yo mensen, leuk dat jullie kijken naar een gloednieuwe vlog hier op mijn kanaal. Ik ben Brooklyn en ik ben vandaag wakker geworden om 7:30. 7:30, omdat mijn moeder me wakker moest maken, omdat ze moet werken. En dan moet ik natuurlijk op mijn zusje passen, althans natuurlijk. Ik moet op mijn zusje passen. Of letten eigenlijk. Ik heb net al wat gegeten vanochtend, maar ik heb nu iets anders gegeten. Wat je normaal niet zou eten als ontbijt. Jullie krijgen een paar seconden om te raden wat het is. Jullie krijgen het antwoord te zien in 3, 2, 1. Het is lekkere stukjes kip. Het zijn 5 stukjes kip met ketchup. Ik weet niet waarom. Ik had er gewoon zin in. Ik had dan heel veel trek in kip. Hebben jullie dat ook soms? Ik ken namelijk wel, maar ja. Ik ga dat nu even lekker hiervan genieten. En hopelijk is het lekker. Het is van gisteren, want gisteren hadden we het al gegeten, maar we hadden nog wat over. Dus gaan we hier even lekker van genieten. Oké, mensen, ik heb net lekker wat gegeten. De kip heb ik opgegeten en nog wat zonnebloempitten, want die zijn heel erg lekker. Ik ben nu even hier zo mijn schoenen aan het doen. Want wij gaan even naar de Albert Heijn of de Jumbo, een van de twee waarschijnlijk Albert Heijn. Om even wat broodjes te halen, want de vorige zijn op en zagen er niet meer goed uit, de andere. Maar we hebben ook niet zo heel veel meer in huis, dus we gaan het even halen. En ik ga me even mijn schoenen aan doen, want het gaat heel moeilijk met één hand. Dus we doen even dit. Oké, mensen. We zijn buiten. We hebben net boodschappen gedaan bij de Jumbo. Broodjes gaan zoals jullie kunnen zien. En nog meer broodjes. En een chocoladebroodje en een Twix toetje. Dus die gaan we zo lekker even opeten. Kijk mensen, zo ziet de toetje eruit. Ik heb hem nog nooit gegeten. Zit karamel. Deze spikkels heb ik net via dit bakje hier zo. Heb ik hierin gegooid. Kan je dubbel vouwen. Wordt het er makkelijk ingegooid. Ga ik even roeren met de lepel. En ik denk vanille, yoghurt, vla. Geen idee precies. Maar we gaan het even proeven. We gaan het even door elkaar mixen en zo. En dan zou we moeten proeven, denk ik. Lijkt me logisch naar een Twix. Oh, even kijken. Zo moet het goed komen. En dan gaan we even... Nou, dat doen we even buiten de vlog. Want kijk, dit heeft natuurlijk niet zo heel veel zin. Althans. Nee, ik denk het niet. Kijk, nu is het ongeveer goed gemixt. Dus we gaan het even proberen. Eerste hapje. Hij is best wel lekker. Dus ik ga hem misschien wel vaker eten. Nog een hapje, want hij is best wel lekker. Hij is zeker lekker. Ik ga dit even opnemen. Opeten. En daarna ga ik op naar Ibernest om weer lekker even te gaan basketballen met Ole. En we zijn hier zo bij het basketbalveldje. Anders dan normaal. Ole is er ook bij. En we zijn hier zo nu op het andere. We hebben hier zo 2 veldjes. 3 veldjes, want Ole is zo groot dat het een extra veld is. En we zijn net in dat gebouw geweest. Ja, en dat hele lange gebouw. Dus hij gaat helemaal daar achterdoor. Maar dus daar komt misschien een keer content aan, want dan kunnen we in een zaal kunnen basketballen. Precies. In plaats van op straat, dan gaan we gewoon in de zaal. Want ja, dat is natuurlijk wel een stukje beter. Dan kan ik mijn nieuwe schoenen gebruiken. Maar misschien gebruik ik die wel buiten, ik moet even kijken. Maar voor nu gaan we even lekker basketballen en... niet echt opwarmen, we gaan gewoon even lekker schieten. En ik ben weer thuis mensen. Ik heb er niet zo heel veel gefilmd, want ik kon niet zo heel veel filmen. Ik heb mijn statief niet meegenomen, het staat nog boven. Maar ik heb wel een lekker bord met broodje hamburger in mijn hand. Dit is mijn avondeten. Ik had er best wel trek in, dus ik dacht, waarom niet? Normaal doe ik er ook sla op. Maar jammer genoeg was de sla op. Ja, goede woordrijm. Ik ga naar 101 bars gaan. Nee, ik ga lekker hiervan genieten. En de serie kijken die ik nu kijk. Want dit is Outer Banks. Ik ben net begonnen. Volgens mij is het een hele goede serie. Het is wel een leuke serie, vind ik. Dus daar gaan we van genieten. Oh, dat is niet de bedoeling. Daar gaan we van genieten. En kijk, oh, ik zie een haar vliegen. Kijk hoe het verder gaat. Oké, mensen, dat was het weer voor vandaag. Bedankt voor het kijken naar deze vlog. Hopelijk hebben jullie ervan genoten. Hopelijk vonden jullie het leuk om Olie weer even te zien in de vlog. Ik ga even naar bed. Ik ga mijn serie afkijken. Staat dat er geen signaal is. Maar moet ik gewoon wegdrukken. Nog steeds moet ik mijn ding opruimen en dat ook. Ja, het ziet er natuurlijk niet zo heel goed uit. En deze ga ik er ook even afhalen. En daarna ga ik lekker mijn bed in. Dus bedankt voor het kijken naar deze vlog. Hopelijk heb je het genoten. Dat zei ik net ook al. En tot de volgende video. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal hier rechtsonder. En het belletje ernaast aan te zetten. En te abonneren op Ole's kanaal er linksonder. En boven dat abonneerknopje heb je ook nog dat like knopje. En het zou gewaardeerd worden als je daarop drukt. Dus bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Ciao.